Takom wieke gaan de scholen weer iepen. Troch de coronacrisis kan dat ek op het Dokkinga College in Dokkum net zonder maatregelen. Wij volgen de algemene maatregelen en dat betekent de looproutes, het handenwassen bij de binnenkomst van een lokale. Aan het einde van de les worden de lokalen weer schoongemaakt. En het afstand houden, hoewel we merken dat dat vooral voor sommige leerlingen nog best wel lastig is. Ondanks de corona-uitbraak in Dokkum hoeft de school haar geen extra zorgen te maken. Nou, we zijn natuurlijk geschrokken van de berichten over het coronacluster in Dokkum. Dat is ook de reden waarom we contact hebben opgenomen met de GGD. En die heeft ons uitgelegd dat we ons daarover geen zorgen hoeven te maken op school. Geen extra zorgen tenminste. Vanwege het feit dat men goed in beeld heeft wie positief getest zijn. En wie er op dit moment ook allemaal in quarantaine zitten. Dus dat gevaar dat is dan geweken. Maar uiteraard zullen we in de komende tijd extra alert zijn op de gezondheid van zowel de leerlingen als het personeel. De scholen werken na de vakantie wel weer met volle klassen. Voor de vakantie waren we gedeeltelijk open, oftewel toen werkten we met halve klassen. En nu is de bedoeling dat we wel weer met volledige klassen gaan draaien. Dat betekent wel dat het lastiger is om afstand te houden, die 1,5 meter tot de docent. Als je een klas van 25 leerlingen hebt, dan is dat lastig. Dus dat is passen en meten, dus daar wordt nu nog hard aan gewerkt. Het personeel van de scholen maakt na de vakantie weer voor de klassen staan. Gewoon vinden dat best wel spannend. Nou, ik denk dat er heel wat personeelsleden zullen zijn die zich daar echt zorgen over maken. Net zoals ik zelf. Dat virus, dat waart rond, dat weten we. We nemen maatregelen om dat goed de baas te blijven. Hè. Daar gebruiken we die landelijke maatregelen voor. En het is natuurlijk hopen dat dat ook in de praktijk goed werkt. Nee, natuurlijk is er wel wat meer ongerustheid na de meest recente besmettingen. Maar volgens mij nemen we alle voorzorgsmaatregelen die we kunnen nemen. En we wijzen leerlingen, collega's en ook ouders op verantwoordelijkheid. Dus inderdaad bij klachten niet je zoon of dochter naar school sturen. En we hebben voor de vakantie ook wel leerlingen naar huis gestuurd die toch aan het niezen waren. Maar we hopen dat iedereen daar verstandig mee omgaat.